de mogelijkheid om provinciale of Vlaamse subsidiëring, alsjeblieft? Vonden we niet terug in het dossier. Ik denk dat dat de schepen naar Bergvoet moet Het is eigenlijk nog een kerkfabriek, dus al die dossiers die moeten in principe, dus met de subsidieweg die daar wordt. Al de subsidiewegen moeten eerst afgetoetst worden, alvorens dat we dat, dat is de afspraak in principe. Het is 1, beschermd monument. 2, het is ook een onderdeel van de kerkfabriek. Dus in principe moet je alle mogelijke subsidierende overheden eerst bevragen voordat je daar zelf al je centen in steekt. Als het niet kan, kan het niet. Dan moeten uiteraard die werken lopen. Maar ik dacht dat we de afspraak hadden gemaakt om telkens bij dergelijke dossiers eerst ook de subsidierende overheden te bevragen. En daar hebben we niks van teruggevonden, geen aanvraag, nog een bevestiging of ontkenning van die overheden. Dus vandaar onze vraag. En als dat niet gebeurd is, dan zouden we graag minstens dit punt verdaren tot daar wel duidelijkheid over is. Het staat niet in het dossier, dus ik denk dat het antwoord nog niet achterhaald is, dus dat zal ik werk van maken. Wat is die achterhaald gegeven? Nou, dat inderdaad gekeken is omdat we daar stukken kunnen krijgen. Maar die melding aan het agentschap onroerend erfgoed is dat gebeurd, voordat we gaan beginnen? Daar kan ik eveneens geen antwoord op geven. Ja, ik kan u zeggen, dat is gedaan. Dank u wel.